Linssen. Knap gespeeld. Drost. En dat is een aardig schot, zeg. Linssen. Richting Surlot. Die kan nog koppen ook. En dan komt de lengte van Krulm goed van pas. Ron Jans was in de buurt. Raam achter Linssen. Lucassen. Jahan Baks. Goed neergelegd. En Lucassen moet deze maken. De centrale verdediger die ineens zeer kansrijk opduikt voor Sergio Pat. En deze gewoon had moeten maken. Drost. Hiarie. En Idrissi. Net hoog. Door de benen van Jensen. En daar is Seuntjens. En daar is het geen 1-0. Omdat Reinen die bal nog wegkrijgt bij de eerste paal. Svensson. Ruimte voor Jahan Baks. En ruimte voor Svensson. Svensson. En Jahan Baks. En de goal is voor AZ. Het is de 45e minuut. Als Jahan Baks de openingstreffer produceert. Jahan Baks hier nog steeds heel veel ruimte heeft. En Pat kon daar ook niet op reageren. Wissel bij AZ. Kelvin Stenks. Hij is de vervanger van Jahan Baks. Dit is de blessure die Jahan Baks oploopt. Kon toch verder die eerste helft afmaken. En dat is maar goed ook. Kelvin Stenks dus zijn vervanger. Balletje binnendoor bij Hiarie. Garcia heeft het goed gezien. En van overheen moet het afmaken. Doet dat echter niet. Want stuit op pad. Bakuna, Krul moet laten lopen van Weert. En dan is dit Memisevic. Maar die mist dan van dichtbij Memisevic. Buitens, rechts weer Svensson. Davidson moet dan even een keuze maken. Moest daardoor wel Stenks even laten gaan. Van Overheem, Weghorst. Geweldig ingeschoten. Absoluut geweldig ingeschoten. De 2-0 voor AZ. Beetje stroef veld. Dat glijdt dus wat moeilijk door. Maar wat raakt hij die bal goed, zeg. Hiarie. Weg komt Svensson. En daar de goal. Het is Drost die hem maakt. Heel vlot naar de 0-2. Is Groningen weer in de buurt. Jesper Drost. Hier Hiarie. En dan in één keer genomen. Ik weet niet of hij hem nou zo geweldig raakt. Drost, of dat nou echt de bedoeling was. Ik vraag me af, maar als dat een bewustie was, dan is het heel knap gedaan. Stenks. Van Overheem, Stenks. Mooie goal. Mooie goal. En hij maakt er 1-3 van. De jongen van Jong AZ springt Leroy Echtold in de armen. En dat jonge ventje dat afgelopen vrijdag van de Bron poorte op de training. En die een mooie rol speelde dit seizoen voor Jong AZ in de tweede divisie. Nu in deze play-offs voor Europees voetbal. Op het hoogste niveau. Ook scorend. En wat een prima goal is dit. En daar is het zelfs 1-4. Weghorst. Dan is het al helemaal gedaan bekeken. Wat deze ontmoeting betreft. En lijkt er dit weekend voor AZ helemaal niets aan de hand. Om de finale plaats zeker te stellen. En dan is het afgelopen.
En wint AZ hier. En is het Groninger publiek ontevreden. Voor een deel wat gefluit. Aan de andere kant. De ploeg stond na 3 wedstrijden in de Eredivisie strak onderaan. En ze hebben het toch voor elkaar gekregen om de play-offs te halen. Dan is dit natuurlijk een gigantische tegenvaller. Dat het loopt zoals het loopt in een wedstrijd tegen een ploeg waar je op voorhand denkt... nou, dat AZ aangeslagen als ze zijn. Met 3-9 lagen op rij, waaronder de bekerfinale. Maar AZ heeft het knap gedaan nadat de beginfase voor FC Groningen was.